Maar ik heb er wel bierstig honger van gekregen. Wat jij? Ook een beetje hoor. Zullen we eens testen wie het meest kan vreten in een minuut tijd? Hoeveel mogelijk pannenkoeken? Is goed. Mensen, we hebben een primeur hier. Ja, we gaan een pannenkoek eten wedstrijd houden. Dat is vandaag nog niet gedaan. Want het wordt gedaan door deze twee mensen. Dus wie zal hem opkrijgen als eerste? Echte kunst aan de pannenkoeken. Wie wil ze nou niet? Dus ze gaan een pannenkoek opchappen en wel zo snel als ze kunnen. 2 deelnemers, 2 pannenkoeken en echt gewoon, dit gaat hem worden. Dit gaat gekkenhuis worden. De pannenkoekeneters zijn wel klaar voor de eerste officiële pannenkoekenetenwedstrijd 2009 hier in Heerlen. In 3, 2, 1. Ciao nou, stop hem naar binnen. Niet kauwen, alleen slikken. Niet kauwen, alleen slikken, juist. Pers die motherfucker naar binnen. Je weet dat je het wil. Blijf je concentreren op de taak. Kom op, dit is niet serieus eten. Je zou nooit een hotdog eetwedstrijd winnen. Of komt er nu een lach gegaan? Gaat ze hem vasthouden? Kom op, maak het af dan. Stop hem naar binnen en kauwen. En hij moet doorgeslikt zijn. De mond moet leeg zijn. De mond moet leeg zijn. Kom op, je hebt nog een kans, man. Je doet er niet eens iets voor, maar je wil gewoon verliezen. Kauwen, kauwen, slikken, slikken. Nooit gezegd, dacht dat ik dit tegen jou zou zeggen. Kom op, slikken. Ja, we hebben een winnares. We hebben dus een winnaar, een winnares om precies te zijn. En de loser is de heer Ruud. Je stinkt uit je bek naar kots. Kom, ik ga wat drinken.